Kalsa! Wat my saam man! Bigger and gang! Bro, ik zal langer glam in drill numbers. Gaat eens live op TikTok. En na je los, hij gospel, gaat Zassara, gaat jou kickbox. En hij het glad, maar Pooza, Mandela, ik moest detox. Ik is gewoond aan violence, hoe kom buiten wat ik vier word. Na je voice me, a bayonet, bro, ik heb 3 soorts. Melodies is keyboard, ik is honger, ik heb 3 boot. En pussy als ik jou wrong, bro, van Michael brengt ze 3 los. En na je is die nog al 3 man, verlooi 3 dogs. Mijn bro, die graan, ze koen na allemaal zonna van een mythos. Als je dan die bullets meten opgaat door met 4 los. Voel soos 50-50 op en af, bro, net so seesaw. En hij op, hij is in zijn pushen soos ik sit op hom soos King Kong. Bro, ik ga eerst nou met gym, toen ik steek genoeg, ik breek dogs. En like op, zie kom ik 10 types, ik geblauw met